En true, het was 5 centimeter begunstigd, of dan 3. Johassen, weet je wat er vandaag te doen is? Takrally. En weet je wat de takrally is? En de streken van Tielt. Weet je nou wat ik ga vandaag? Naar de streken van Tielt. Weer al een keer naar de rallygasten. Hallo, tot heb de KP. Ja, we hebben weer niet te veel van klappen, hè. Dat je hier een beetje kunnen niet van de shit rallyauto's, hè.